Elea en Thomas zitten hier namelijk. En daar kreeg ik een mailtje van. En begin maar even met Thomas. Begin ook met dames beginnen, hè? Ja, eigenlijk wel. Ja, nou vertel jij het verhaal maar. Want jullie zijn bezig, of misschien is het al klaar, met een opera, een rockopera. Ja, we zijn begonnen met repeteren nou voor rockopera. De première is op het Versfestival 6 februari in Sneek. Dus daar werken we nu naartoe. Dus we zijn nog hard aan het werk, ja. Jullie zijn vandaag met z'n tweeën, maar met hoeveel mensen maken jullie dat en doen jullie dat? De band bestaat uit 2 zangers, drummer, bassist, gitaar, ik op piano en we hebben nog een slagwerker erbij. Dus flinke band. De beroemdste rockopera komt natuurlijk van The Who. Was dat een inspiratiebron of kwam het uit een andere hoek? Kwam een beetje uit een andere hoek. Dit was meer geïnspireerd op Queen, wel, vooral. Stryper, Valentine. Kiswell is in de studio, want. Styx misschien een beetje. En ja, het had als thema eigenlijk een beetje het belangrijke wereldprobleem van de hele wereld. En dat is dan in elk deel, het bestaat uit 4 delen. En elk deel heeft dan een thema, zeg maar, een oorwereldprobleem. En hopelijk een oplossing. Bekam eerst die idee over de wereld of kwam het met de muziek of is je hem ding combineert? Want samen even een rockopera schreeuwen, dat begint net samen gewoon. Nee, dat klopt. Het is eigenlijk een beetje een uit de hoorn opdracht van mezelf. Ik hier gewoon zelf, ik schreeuwde wel vestjes al. En ik hier nou iets kunnen van ik dacht van nou, ik wil iets schreeuwen in de stijl die ik zelf het vet vind. En dat is symfonische hardrock. En toen liet ik dat heel voorzichtig gewoon op mensen. Ja, en die zeiden van ja, het klinkt wel heel groots, bombastisch. Waarom maak je net een rockopera van? En toen dacht ik, oh ja, dat is misschien best wel een goed idee. Maar toch, dan mag het een verhaal schreeuwen. Ja, en dat heb ik samen met de zanger dien, met Reinoud, heb ik samen de tekst mee schreeuwen. En hij kwam ik met het idee van ja, de kist verschillende kanten op, maar van mij vreeg het een beetje om een serieus thema. Welke rol speel jij in de band? Ik speel piano. En wat is het verhaal van de opera? Er zit niet echt een doorlopende verhaallijn in. Nee, geen hoofdpersoon of iemand die een drama meemaakt? Of... Nee, dat helaas niet. Of, ja, ik denk dat het meer echt korte stukken zijn. Er zit vrij weinig tekst in, het is heel veel instrumentaal. En ik denk dat wel de muziek ook gewoon voor een groot deel de sfeer uitdraagt die bij de tekst past. Het is inderdaad over de problemen waar Thomas het over had. Ja. Thomas is er een beetje mee begonnen, maar vervolgens hebben jullie met z'n allen het muzikaal ingevuld. Thomas heeft eigenlijk alle partijen gewoon helemaal uitgeschreven, een demo gemaakt, alle partijen ingespeeld. Had je nog wel wat inspraak of niet? Ja, we zijn er tijdens het repeteren alles aan het bijschaven en iedereen kan wel zelf nog wat invulling geven aan zijn eigen partij. Dus op die manier wordt het toch nog naar een hoger level getild. Is dit een soort project of blijven jullie bij elkaar als een band? Het is nu echt een project en we willen wel nog meer plekken zoeken waar we dit kunnen gaan spelen en misschien uiteindelijk ook nog opnemen en zo. Ja. Opera, ik ga zeggen wel eens echt gewoon klassiek. Hè? Er zit vaak een prachtig decor bij, een hele mooie show. Het verhaal vaak. Hè? Wat doe je hem? Nou, of gewoon met een lekker keel? Nou ja, in Snits moest dat helaas wel. Okay. Want dan speel je op een festival. Hier hebben we net tijd om alles, om een groot decor erbij te bouwen en een lichtshow erbij te doen. Maar dat wil ik uiteindelijk wel. Ja. Ik zat ook wel voor me. Jawel hè? Ja, ik. Wat zij al zei, net echt een hoofdpersoon of een verhaallijn. Het ben meer indrukkend dan. Hoe mag ik dat zien? Ja, nou die wereldprobleem. Ik zit bijvoorbeeld soms op Facebook en ik zie weer een filmpje. Zafvolle bos is wegkapt en zafvolle mensen met daar weer vermoorden. En je hebt al je heel probleem. Ik dacht van, had ik nou het overkoepelende is dus al die problemen. En elk deel, het ene deel, eerste deel gaat door een oorlog, het tweede deel gaat door heel probleem. En zij het elk deel een eigen probleem waarvan ik denk van, goh, we moeten het samen zo aanpakken en dan kunnen we misschien een oplossing voor die probleem vinden. En ik hoop dat ik er nog mensen naar luisteren en dat ze dan denken van, hé, zou ik het misschien ik? Ja, vind ik wel mooi. Dat is net alleen een klaars, maar ook de oplossing biedt. Nou ja, precies. En een beetje actueel hoop ik. Nog volle oefening, want het Versfestival, ik heb na je weekend trouwens nog omdenken aan Iselsavier. Maakt er nog een proteskaart worden of is het al clear? Nou, we zijn ondertussen haast een maand al bezig met repeteren. En het wordt een hele uur, dus het zit ondertussen al best wel stevig. En waar weer het on tour dus. Dat zou mooi wezen. Ja. Goed jongen, je hebt hier nog net echt hele goede opnames, daar wacht je nog even op. Dus ik hoop dat die er wel komen. En oors moet je maar eens even in de studio komen met dit heel verhaal. Maar ik wil in ieder geval even een reclamemeisje voor het Versfestival. Hoe let, waar en wat steen je met dit verhaal? Wij staan om 9 uur in de Noorderkerkzaal. Welke dag? 6 februari. Ja. En het festival begint om zo'n uur. Ik ben heel benieuwd. Ik. Leuk dat we er weer. Succes. Dankjewel.